Yo, beste mensen en Nederlanders en Europeanen van me. Dit is een video waarin ik vertel dat ik het nationaal socialisme. Nee, laat me het in het Engels vertellen. I will defend national socialism with every fiber, every drop of blood, every bed of air, everything I have, and everything I consist of. And none, I repeat, none situation will people die. Military people alone. Only. Yes, understood? So, the military people will die because they have to fight a war. A war against Bolshevism, against communism, against murder, against rape, against torture. Dus dit wordt een tweetalige YouTube-video, zoals je misschien al begrijpt. Als jullie willen dat moord uit de wereld wordt geholpen, steun mij dan. En schrijf een reactie of stuur een mailtje naar het e-mailadres hieronder in de reacties. En dan geef ik jullie wel instructies hoe jullie mij kunnen helpen. En hoe zeg ik dat? Als jullie het communisme de wereld uit willen helpen, letterlijk de wereld uit helpen, steun me dan, want ik ben het felle en... Moment. Ik ben een felle en harde anti-communist. Sorry, ik moet even de shit verplaatsen. Ik ben een felle en harde anti-communist. Ik voer harde oppositie. En ik bekritiseer communisme stevig en keihard. En bij mij is geen enkele politieke ideologie veilig. Ik bekritiseer allemaal. Behalve het nationaal socialisme, want daar sta ik 295% achter. En ik kan je iedereen... Ik zet ook een link in de beschrijving voor het boek wat ik heb aangeschaft. Wat ik iedereen kan aanraden. Koop dat boek. Klik op de link in de beschrijving. Koop dat boek. Want ik kan je het aanraden. Want in dat boek wordt uitgelegd wat het nationaal socialisme is. En nee, het is geen Mein Kampf. Dat is het niet. Het is een heel ander boek. Een heel interessant boek. Ik zou zeggen, bestel het. Kost 3 tientjes. En dan weet je echt alles over het nationaal socialisme. Wel een Engels boek. Maar goed, desalniettemin. Laten we het hebben over oorlog voeren. Waarom dat noodzakelijk is voor de instandhouding en de bewaking en de preservation of our people. En waarom moet er per se oorlog gevoerd worden? Nou, ik zal je één ding zeggen. Als we geen oorlog voeren, dan zal bolsjewisme en communisme winnen. En dat is het laatste wat we willen. Want als het bolsjewisme wint, betekent dat moord, verkrachting en mishandeling. En niemand wil dat. Ik ook niet. Dus we moeten oorlog voeren. En ik zeg hierbij publiekelijk en openbaar dat ik oppositie voer tegen de NAVO. Sterker nog, ik beschouw de NAVO als mijn ergste bondgenoot. De ergste vijand. Excuus. Verspreking. Ergste vijand. Waarom? Omdat de NAVO alleen niet luistert naar wat Vladimir Poetin zegt. En wat Vladimir Poetin zegt, hele nuttige en bruikbare informatie en data geeft hij ook publiekelijk. Zoals concreet voorbeeld. Welke vlag werd er geplant op de Rijksdag in 1945? De bolsjewistische. Welke groep leger marcheerde door Berlijn in 1945?
het Rode Leger. En zo kan ik nog uren doorgaan. Ik kan echt doorgaan tot een onsweeg. Maar Vladimir Poetin zegt hele nuttige en waardevolle informatie. En de NAVO, ik verklaar hierbij de NAVO tot mijn vijand. Vijand nummer 1. En ik zal er alles aan doen. Letterlijk er alles aan doen. Om de NAVO letterlijk te vernietigen. Ik herhaal, de NAVO wordt vernietigd. In 1693 stukjes gehakt. En ja, ik verklaar de NAVO, en dat zeg ik publiekelijk en openbaar, de NAVO verklaar ik hierbij mijn vijand nummer 1. En ook de WHO en de EU en het WEF, World Economic Forum, en alle supranationale instituten die lak hebben aan de macht aan het volk. Want ik zeg niet weg met het volk, ik zeg terug naar het volk. Dat is echt een wezenlijk onderscheid tussen het WEF en ik. Ik zeg niet, het WEF zegt weg met het volk. Maar ik zeg terug naar het volk. Snap je? Daar zit het onderscheid in. En ja, ik verwerp democratie. Omdat democratie zwak is en verdeeldheid zaait. Want ik roep op tot meritocratie. Ik haal het. Meritocratie. En ja, lees je goed in. Doe je huiswerk. Moment, daar ben je. Maak je huiswerk. Lees je goed in. Dit is wat ik op school heb geleerd. Niets, maar dan ook echt niets van zoete koek slikken. Nee, altijd kritisch zijn. Vlijmscherp, messcherp, anderen niet bekritiseren. Dat is wat je moet doen. Het enige waarin je wel hun mag geloven als het op feiten is gebaseerd. En als dat niet het geval is, kritiek uiten. Ten alle tijden. Altijd kritiek uiten. Want, ik zal dit even wegdoen. Ja, altijd kritiek uiten. Ja? Altijd kritiek uiten. Niets voor zoete koek slikken. En wat betreft de Tweede Wereldoorlog, dat is één grote leugen. Adolf Hitler, er is geen enkel, maar dan ook echt geen enkel bewijs, laat staan documentatie, dat Hitler ook nog maar 1 bevel uitvaardigde over de moord op 6 miljoen religieuze mensen, dat ik dan zo zeggen. Religieuze volgelingen. Geen enkel bewijs is daarvoor gevonden. Niet één bevelvoering, niet één geschrift, niks. Er is niks gevonden. Het enige wat is gevonden, tussen aanhalingstekens, is dat er mogelijkerwijs, eventueel, possibly, het is uitgevaardigd mondelings. Maar dat is niet in de officiële taal rechtsgeldig. Dus de Holocaust is een hoax. En ik schaam me daar niet voor. Ik schaam me niet eens een beetje schaam ik daarvoor. Want ik pleit voor feiten en niet voor aannames en ooggetuigen. Want dat is letterlijk wat de Holocaust is. Ja, ik kan ook zeggen, Breda ligt in Zuid-Afrika of Samsung is van Nederland. Kan ik ook zeggen. Samsung Nederlands, kan ik ook zeggen. Echt, ik kan ook onzin dingen zeggen, maar dat neemt niet weg dat het onzin is. Snap je? Dus de Tweede Wereldoorlog moet extreem kritisch worden beoordeeld. En alleen feiten, ik herhaal, feiten mogen geloofd worden. Geen aannames, geen ooggetuigen, geen zwak gezwel of geklets die alleen maar verdeeldheid zijn en polarisatie. Nee, wat
zijn de feiten? En de volgende vraag is, waar zijn die feiten op gebaseerd? Zijn het op aannames en ooggetuigen of op documentatie? Want als ik mijn huiswerk doe, kan ik niks vinden over de 6 miljoen. En als jullie je huiswerk doen, dan vinden jullie van alles. Dus daar is het exacte onderscheid daarin. En heel goed. En ja. Op school werd mij geleerd niets voor zoete koek slikken. Nou, dat doe ik dan ook bij deze. Ik slik niets voor zoete koek. Ik doe altijd netjes mijn huiswerk. Klopt dit? Klopt dat? Wat zijn de feiten? Wat zeggen de feiten? Waar is dat op gebaseerd? Stel je dat soort vragen. Wat zijn de feiten? Wat zeggen de feiten? En waar is het op gebaseerd? Die 3 vragen moet je stellen. Voordat je de 6 miljoen gaat verkondigen en gaat prediken als waarheid. Nee, dat niet doen. Als je dat gaat doen, dan krijg je al bij mij een ban en mag je al niet meer reageren op mijn YouTube video's. Ik vraag iedereen om scherp, kritisch en niet zo door de koek te slikken. Alleen dan ben je welkom op mijn community, op mijn volksgemeenschap. Volksgemeenschap. Derde taal die ik wil toevoegen, Duits. En volksgemeenschap. Mooi woord. En hoe zeg ik dat? Ja, niets voor zoete koek slikken. Oh ja. Over niets voor zoete koek slikken. De groet Heil Hitler betekent letterlijk, of beter gezegd, Sieg Heil betekent letterlijk overwinningsgroet. Letterlijk. Sieg, overwinning, Heil, groet. Waar doen we moeilijk over, weet je? En dan mij gaan vertellen dat het strafbaar is. Contradictie ten top dit weer. Oh mijn god. Het is gewoon niet te geloven. Heil Hitler betekent letterlijk Heil Hitler betekent letterlijk, in de letterlijke zin van het woord, Heil Hitler, gegroet Hitler. Oftewel, hallo Hitler. Oftewel, hoi Hitler. Of in jongere taal gezegd, Elwa Hitler. Ik bedoel, waar doen we moeilijk over? Serieus, waar doen we echt moeilijk over? Als je Duitse woorden vertaalt naar het Nederlands, Engels, Zweeds, Frans, Italiaans, Spaans, Russisch, noem een taal, dan krijg je de meest logische, normale vertaling die je maar kunt bedenken. En dan mij vertellen dat het in 26 Europese landen strafbaar is. Dat is toch waanzin? Het is toch waanzin? Voordat je gaat vertellen dat Heil Hitler en Sieg Heil strafbaar is, doe even je huiswerk alsjeblieft. Doe alsjeblieft je huiswerk. Doe mijn lol en doe je huiswerk. Dit slaat echt alles. Dit slaat echt alles. Dit slaat kant nog wal. En hoe zeg je dat? Ja, dat is gewoon te gek voor woorden. Sieg Heil, Heil Hitler. Hakenkruis wil ik ook nog iets gezegd hebben. Klik hieronder in de beschrijving van een video waarin wordt uitgelegd de herkomst, de definitie en de betekenis van het hakenkruis is. En dan zijn er 2 varianten. Nou, technisch en letterlijk gezien 3, maar die derde, dat laten we even buiten beschouwing. Ik kan zo zeggen, je hebt eentje, een hakenkruis zo, moet ik goed zeggen, een hakenkruis zo en een hakenkruis zo. En die eentje zo heeft iets meer betekenis dan een hakenkruis zo. Maar goed, desalniettemin. Het hakenkruis betekent letterlijk, in het Engels gezegd, the giver of life. Het gever van het leven. Want het hakenkruis, als je goed kijkt, zie je een rode achtergrond met een witte cirkel met een zwarte hakenkruis. Als je analyseert en je bekijkt, gaat het nader bekijken, dan zie je dat het hakenkruis is gedraaid.
En als je ook goed bekijkt, zie je vier kanten. En wat is... Wacht. Een rekensommetje. Wat is 4 keer 60? Correctie, wat is 4 keer 90? Bereken dat maar eens. 4 keer 90. Goeie wiskundigen onder ons weten dat het 360 is. Oftewel, het hakenkruis staat voor het leven. En niet voor de dood. Dat is al één misvatting over het hakenkruis. Echt, ik kan echt uren doorgaan hoor. Ik kan tot 12 uur 's nachts doorgaan. Met alle leugens en misvattingen en deliberately deceptions. Dat soort dingen. Dus het communisme is gewoon een en al dood en verderf zaaien. Daar moet je gewoon niet achter willen staan. Daar wil je niet achter staan. En daar kan je niet achter staan. Want in de Sovjet-Unie werden al miljoenen en nog eens miljoenen. Denk aan meer dan 6 miljoen. Meer. Veel meer. Significant en aantoonbaar meer dan 6 miljoen werden vermoord, omgebracht, verkracht, mishandeld, gemarteld en met de dood bedreigd als je niet communistisch bent in de Sovjet-Unie. En er is aantoonbaar bewijs dat er meer dan 6 miljoen Sovjetburgers werden omgekomen. Ik haal nog maar omgekomen in de gulags. Omdat je niet snel genoeg werkt. Of omdat je niet het juiste, niet de opdracht begreep. Of omdat je vrouw was. Of omdat je homoseksueel was. Of echt, ze verzonnen de meest lugubere en de meest gekste redenering die je mens maar kan bedenken. Echt, de Sovjets, communisten, Joden, Zionisten en alles wat met het communisme te maken heeft of gelieerd is aan het communisme, dat moet verdelgd worden. Ik zeg het rustig en zonder schaamte. Communisme moet verdelgd worden. Vernietigd. Want het is dood en verderf en het nationaal socialisme staat voor het leven. En viert het leven. En omarmt het leven als zijn redding en means of life. De betekenis van het leven. Want het nationaal socialisme ziet het leven als het noodzakelijkste deel van Gods werk. Want een misvatting is ook dat het nationaal socialisme of waar veel mensen ook wel de term bezigen, het nazisme, wat ook al incorrect is. Het nationaalsocialisme is antichristelijk. Nee, dat is het niet. Het nationaalsocialisme en het christendom staan op gelijke voet. Op gelijke hoogte. En, hoe zeg je dat? Ja, het nationaalsocialisme en het christendom staan op gelijke voet. En op gelijke hoogte. Want beide vinden ze dat Gods werk gecontinueerd of hervat moet worden. Beide vinden ze dat het leven noodzakelijk is. En beide verdedigen het leven ondanks haat en verboden in sommige landen. En ja, dus wat dat betreft hebben ze elkaar de hand geschud. En ja, aldoende, zodoende. En ja, vele misvattingen over het nationaalsocialisme. Het hakenkruis over Adolf Hitler. Oh ja, ook die beste man. Over Heil Hitler. Snorretje man. Oostenrijkse kunstenaar, dat ik dan zo zeggen. Austrian painter. Heb ik ook wat een en ander over te melden. De laatste tijd
zie ik in het nieuws dat Hitler een micropenis heeft. Dan denk ik, oh mijn god. Oh mijn god, doe mij een lol. Kap met die ongein. Alsjeblieft. Stop met liegen over Hitler. Wat niet eens liegen over Hitler. En denk van, als je al gaat beweren dat Hitler een micropenis had. Of iets geks of iets heel doms. Dan heb je geen respect voor de dood. Dan heb je totaal geen respect voor de dood. Want Hitler is dood. D-O-O-D, dood. Klaar. Finito. Ended. En ja. Ja. Dus als je Hitlers lichaam wil onderzoeken, dan ben je in mijn ogen, naar mijn inziens, respectloos bezig. En daar bied ik ook oppositie en weerstand tegen. Stop met het onderzoeken van dode lichamen. Dat kan niet. Dat vind ik niet en dat moet verboden worden. Verboden worden. En ja. Hoe zeg je dat? Ik heb minder niet te zeggen, maar anders dan de video wel heel erg lang. De video nu al erg lang. En ja, ik vind het nu genoeg zo. Dames en heren, vond jij mijn leringen, hoe zeg je dat, mijn lessen interessant en educatief? Duimpje omhoog. Als je iets te melden hebt, drop een comment in de reacties. Als je meer van deze video's wilt zien, vergeet dan niet om te abonneren. Want ik heb er maar 64 of zoiets. Of zoiets. Vind me niet op vast. En dan ga ik nu de video afsluiten. En ja. Het bolsjewisme mag niet winnen. Nooit niet. Nederland mag nooit bolsjewistisch worden. Nooit niet. Niet nu. Niet in het verleden. Ook niet in de toekomst. Dames en heren. Auf Wiedersehen.